Welcome, this is the energy vibration Lezing for the Kreeft Sun, Moon, and Rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te luisteren naar de Moon Lezing. We gaan even kijken, deze week is de derde week en de week begint van 15 tot en met 21. Dames en heren, we hebben een situatie waar je financial stability was geblokkeerd. En de energy of the tower moment komt op en het gaat dus uitblazen. Dus dat betekent dat sommigen van jullie realiseren dat de flow van je bedrijf of financial of whatever je zit om aan te werken, je financial flow was geblokkeerd en de blokkades gaan plotseling uit de weg. Dus als iemand probeert je de flow van je financial stability om te blokkeren, plotseling komt deze blok en een oplossing komt voor jullie. Dus dit is goed. Hier hebben wij de As van Pentacles. En de As van Pentacles komt op. Sommigen van jullie, een kind kunnen gebeurt in de familie. Een nieuw lid komt binnen in de familie. Dit kind gebeurt in de weekend. Maar dat definitely iemand gaat naar de ziekenhuis een kind te krijgen. En daar is een nieuw lid naar de family. Now, this is positive omdat there is news over een nieuw geboorte van een baby in een family. En this is zeer positieve nieuws voor jullie. Sommige van jullie krijgen positieve informatie van de ziekenhuis over je kind. Oké, dus heel veel van jullie krijgen positieve nieuws van een ziekenhuis over je kind. Dat de kind kunt binnenkort naar huis. En dit is best wel positief. No. Oké. Sommige van jullie besloot om een nieuwe pad in te gaan breken. Vanwege doordat je zit met heel veel moeilijkheden. En je gaat besluiten om een eind te brengen naar de moeilijkheden dat je hebt ingezeten. Want sommige van jullie hebben in deze moeilijkheden in een tijdje ingezeten. En nu besloot je, hey, ik ga op een nieuwe pad. Ik ga een ander carrière gaan zoeken. Ik ga iets anders gaan proberen. En het gaat je best wel lukken. Oké, het gaat je best wel lukken. Dus als je zit thuis te niksen omdat je zit te solliciteren, je komt niet meer aan de bak. Je gaat proberen voor jezelf iets creatief te doen of je gaat even netwerken. Nou, we hebben de energie van de innerlijke kracht in het omgekeerd. En de innerlijke kracht komt in het omgekeerd vanwege dat je bent in een relatie met een watermanweeskal. En deze persoon is zeer agressief. Oké, zeer agressief. En je hoopt voor een betere communicatie tussen u en de persoon, omdat het maakt je gek. En dit is een relatie dat je bent in voor een tijdje gezeten. En deze persoon is zeer arrogant. En je voelt als if, ik weet het niet, als ik kan dus nog een jaar of nog een 6 maanden doen. Omdat de persoon kan niet zo positief of goed communiceren. Zoiets is, er is zoveel stress in degene leven. Dat die kan niet op een positieve, stille manier communiceren. En je zit echt na te denken omdat deze persoon neemt je energie weg. Oké? Ik ken ook dat iemand doet dit waar ze betalen om je energie weg te nemen van jou. Omdat mensen doen dat. Mensen vanuit buitenland, dus ze weten waar te gaan. De Afrikanen en dat soort dingen. Die weten hoe dat soort dingen moet gedaan worden. Dus je moet echt pas op voor dat. Het is niet praktisch, omdat dat is niet wat het is voor. Het is voor jou om goed positieve energie is. Nou, we hebben de keizerin. 2 keer de keizerin is opgekomen. Dus dat was definitely een blokkade met je financial stability. Dit is ook een situatie waar je moeder of een oma of iemand gaat even echt nurturen aan jou. Omdat ze gaat even met je communiceren. En ze laat je even weten, hey, dit is iemand dat je kent van een vorige leven. En
Die komt in als misschien een vriendin of iemand op de werkvloer. Maar deze persoon gaat even jou helpen om een nurturing. En je gaat even leren om jezelf te nurturen. Waar je neemt tijd af voor jezelf. Sommige van jullie kunnen reconnect met een vrouw dat is een raamleier of een boodschappen. Dit is iemand dat je kent van de vorige leven. En misschien ga je reconnecten met deze persoon. Oké? Dan hebben wij de energie van je hebt iemand dat komt dwars naar jou naartoe. Nou, heel veel van jullie hebben een soort van aggressive mensen die komen naar je toe. En sommige van jullie, als dit is je broer of zus, dit is iemand tussen de leeftijd van 18 en 45, je kent deze mensen, dat komt dwars naar jou toe met en het is een situatie waar je gaat besluiten deze mensen achter jou te laten. Vanwege de manier hoe deze mensen is met jou communiceren. En dat is de beste dingen om te doen. Oké? Als je besloten, ik accepteer dit niet. En je eindigt de relatie. Het is de beste ding omdat je karakteristiek is niet voor iemand die komt zo dwars over jou. Sommige van jullie, dit is ook voor mensen dat is in een relatie met een waterman, een weeskal of een tweeling. Dat deze persoon trekt je energie en je gaat besluiten te eindigen de relatie met deze persoon. Sommige van jullie zitten in een situatie met je auto en mensen zit echt, weet je, deceptively oplichters. En je gaat het even zien en zegt nee, ik weet wat het kost en dat soort van ding. Dus je gaat echt zelf beslissing gaan maken om wat je gaat uitgeven en niet. Sommige van jullie hebben een begin een zaak en je realiseert dat de zaak of je website of iets gaat niet goed en je vraagt iemand daar aan te kijken. En de mensen gaan even zien dat iemand anders probeert jouw website te blokkeren. En dat is de reden waarom je ondernemer flow niet. En die gaat het oplossen voor jou. Unknowingly. It's as if the universe stuurt deze mensen om te kijken waarom. Wat is het precies? Waarom diegene website niet lopen? Het kan dat jij hebt het uitgevonden voor iemand of iemand heeft het uitgevonden voor jou. Maar goed nieuws komt omdat de persoon die gaat je helpen om deze issue op te lossen. En dan ga je even zien dat de blokkades op de financial flow gaat nou flowen omdat je website gaat echt rennen. Zoiets als een trein of je auto of je hoeft niet een website, je kan je zaken, dat je probeert alles, je probeert Google reclame te doen en dit en dat en niks lukt. En dan iemand of een organisatie gaat even zeggen, hey, dat is heel raar dat deze persoon maakt niet zoveel winst. En die komt achter wat is gebeurd. En die gaat het oplossen. Dus dat is goed. Dat is nog steeds goed mensen. Sommige van jullie, een ex komt terug in je leven en wil een nieuwe start. Dus een ex komt terug in je leven en wil een nieuwe start. En je probeert jezelf te beschermen van deze persoon. Dus whatever the issue is, iemand van iemand dat je had iets, een relatie met of een swing met of zo, komt even terug in je leven en je gaat beschermt jezelf van deze persoon. Oké, je gaat jezelf echt beschermd van deze persoon. De uitkomst is de 10 van staven. Je brengt een eind naar een negatieve issue, een negatieve situatie. Je staat stevig in je schoenen in deze week. En het is goed en positief voor jullie. Ik ga jullie wensen heel veel rijkdom en heel veel positive energy vibration
Namaste, until spoken to care.